Hey, hallo, leuk dat je kijkt naar deze video. We zijn beland in Mexico. En omdat Max een aantal keer al heeft gewonnen, noemen ze hem ook wel Maxico. We gaan even kijken waar hij staat. Nou, zoals je ziet, nog maar een paar races. Is het seizoen alweer afgelopen? Welcome to the Autodromo Hermanos Rodriguez, which is the location for today's race. The cars are out on the grid, so let's join the action down on the track. 17 corners then at the Autodromo Hermanos Rodriguez, 10 to the right and 7 to the left. Nou, we zijn het circuit van Mexico. Difficult wet conditions here today. Het is wel een leuk circuit. Nou, zoals je hebt gezien, het regent vandaag. Twee DRS-zones. Richting bocht 6, 7. Best wel een stijging omhoog. Lange rechte stukken wel. We gaan even kijken waar we gaan starten. With that then, let's run through the grid order. Daniel Ricciardo starts from pole position today. Edging out Raikkonen, he'll start P2. Looking down the rest of the grid, we staan op 4 staan we. Nou, zoals ik al net in het begin al zei, van dit is echt gewoon een goed circuit voor Max Verstappen. Mexico, dat heeft hij nou al 2 keer gewonnen achter elkaar. Dus nou gaan we hopen dat hij de derde keer ook wint. Nou, laten we gewoon starten. Ik heb niet zo heel vaak gereden in de regen, dus ik ben benieuwd. We hebben de groene banden. Dat zijn de regenbanden. En volgens mij ook de full wets heet dat. Dat zijn de echte zware regenbanden. Je hebt ook de blauwe. En dat is voor als het iets minder regent. Het kan ook zijn dat het andersom is hoor. Nou, zoals je ziet, zie je ook bijna niks in de regen, want die banden die sprayen zeg maar al het regen achter. Het is echt een heel lang recht stuk en we gaan nu even remmen, remmen, remmen. Het is altijd druk en met de regen kan je altijd een beetje wegglijden. Ik hoop hier het een en ander al in te kunnen halen. Dat gaat op zich al goed. Ik heb me gewoon voor Vettel neer. Zometeen ook een beetje aan het einde van het rondje krijgen we een stuk. Dan gaan we het stadiongebied in. Ik zal wel aangeven wanneer dat gaat gebeuren. Maar dat is vroeger een honkbalstadion geweest. En daar hebben ze nou gewoon het circuit doorheen gemaakt. Dat is wel leuk, want daar zitten altijd de grootste fans. Daar gebeuren ook de huldigingen van degene die heeft gewonnen. En meestal aan het einde van de huldiging komt er ook nog een DJ. Nou, al 2 keer een Nederlandse DJ. Nou, hier gaan we dus het stadion gebeuren in. Een hele langzame bocht dit. En we zetten het stadion nou weer uit. En dan gaan we het rechte stuk op naar start-finish. En het eerste rondje straks gehad. Het is wel een heel lang recht stuk hoor, het eerste. En dan ga je hier vol op je rem natuurlijk. Red Bull is hier gewoon natuurlijk het beste in, hè. In de bochten. De rechte stukken zijn ze wat minder. Maar moet ik zeggen, mijn ploeggenoot houdt het nog wel aardig hoor, op de eerste plek. Ik voel mijn auto helemaal wegglijden in de regen. Voer op het gas. Zit heel kort op Bottas. Kijken of we hem zo toch kunnen inhalen. Gaan weer het stadiongebied in. En dan hebben we Bottas ingehaald.
Dit is dan het langzaamste, de langzaamste bocht. Ik heb nu nog een Ferrari en een Mercedes voor me. En mijn ploeggenoot dan op de eerste plek. Ik heb niet het gevoel dat het wat minder gaat worden met regenen. Dus ik denk dat deze hele race gewoon blijft regenen. Kijk, daar glijdt mijn auto alweer weg. Nou, het is de bedoeling dat ik er gewoon een beetje bij blijf. En hoop dat ik straks in de derde ronde, als de DRS beschikbaar is, dat ik hem kan inhalen. Max Verstappen zelf is altijd heel goed in de regel, Hamilton ook. Vaak als Max een beetje achteraan start, bijvoorbeeld door een wisseling van een nieuwe motor, of gewoon straffen, dan vraagt hij zich altijd af of het wel gaat regenen, want dan is hij natuurlijk op zijn best. En dan kan hij van achteren zo naar voren klimmen. Maar ik heb Räikkönen ook ingehaald, Ferrari. Op hetzelfde stuk eigenlijk waar ik net Bottas in had gehaald. Ik heb ook het snelste rondje gereden. Ik had net wel gezegd over de DRS, maar ik ben helemaal vergeten. In de regen heb je nooit geen DRS, want dat is te gevaarlijk. Dus we moeten het doen gewoon met de kracht van de auto. Ik zit er kort op, dus ik hoop dat ik straks weer als we het stadiongebied ingaan, dat ik hem weer een beetje kan inhalen. Op dezelfde wijze als hoe Bottas en Räikkönen heb ingehaald. En daar gaan we nu ongeveer komen, denk ik. Ah, het moest van heel ver komen. Het ging echt net, hoor. Ah, het zou leuk zijn als in dit weekend de Red Bulls een beetje kunnen domineren. Terwijl ik weer het snelste race rondje neerzet met maar 0,006 seconden. Dat is echt minimaal, hoor. Eén keer met je ogen knipperen en het is alweer voorbij. Maar we weten natuurlijk dat Max wel goed is, maar ik ben benieuwd of zijn ploeggenoot Albon, op dit moment, of die ook een beetje mee kan draaien op dit circuit. Het zou natuurlijk wel tof zijn als hun gewoon 1 en 2 worden. Oh, ik tik even mijn ploeggenoot aan. Niet de bedoeling. Maar ik zeg ook al rem je soms. Je glijdt gewoon door natuurlijk in de regen. Het beste is ook eigenlijk om gewoon een beetje afstand te houden. Maar je wil natuurlijk zo dicht mogelijk zitten. Om op het juiste moment in te kunnen halen. Of misschien maakt hij al een klein foutje. Of je weet het niet. Nou, is het toch gelukt in de laatste aantal bochten en in het laatste rondje zie ik die eerste positie te pakken en dan toch zo die race te winnen. You worked hard for that one. Congratulations.
Ja, de teambaas zal nu helemaal wel blij zijn met natuurlijk een eerste en een tweede plek. Staat hier hoor. Well, they clearly have a car that comes alive in the kind of conditions we were dealing with today. It's a very balanced package in the wet, and what that means is that the drivers have confidence to attack. And having that confidence gets you on the power earlier, it lets you brake later. And I can see now the drivers are making their way out. Podium. We need Red Bull fighting at the front. They do an incredible. Je ziet er altijd een vierde man bij staan. Oh, het podium niet gepijnt. Dat altijd een vierde man bij. Dat is zeg maar degene van het beste team op die dag. Die stapt nu opzij. Dat is natuurlijk de Red Bull nu. We gaan nog even kijken naar de eindstand. Moving on to the driver of the day then. Nou ja, zo zie je. Davidson, who would you go for? Met vier plekken omhoog gegaan. Vanaf de start. En ja, het scheelt nog ineens een seconde zoals je ziet met de tijd tussen mij en Ricciardo. Qua ronde tijden zitten ook allemaal wel. Ik zit dan een seconde eronder. Ja, het was gewoon een leuke race. Beetje strijd ook. Elke keer op hetzelfde punt ingehaald. Maar dat is gewoon de kracht natuurlijk. Zo laat mogelijk te remmen. Zelfs in de regen. Nou, ik wil jullie bedanken voor het kijken naar deze video. Mocht je denken van, dit vond ik een leuke video, doe dat duimpje dan gewoon omhoog. En vergeet niet te abonneren. Vooral het abonneren is echt belangrijk. En kijk ook even rond gewoon op het kanaal, want er staan meerdere video's. En dan zie ik je in de volgende video.